Het RTV Arnhem jaaroverzicht. Het Gelderhuis, het beste gebouw van Nederland. Het Focus Filmtheater is geopend en de State of Fashion 2018. Welkom bij het RTV Arnhem jaaroverzicht 2018 van de maand mei en juni. Het pontje over de Rijn gaat weer varen. De komende maanden kan iedereen weer de Rijn op deze manier oversteken. Initiatiefnemer Jan Trooster vertelt over de Stadsblokkenwerf. Ja, dat is eigenlijk het vierde jaar dat we voor publiek open zijn. We zijn natuurlijk altijd open in principe. Het is een scheepswerf in wording, maar we hebben speciaal vanaf de hele zomer, eigenlijk vanaf mei. En dat begint dus inderdaad morgen, woensdag 2 mei, zijn we open voor het publiek. En dan vaart het pontje over, op en neer, hè, tussen de kade en Stadsblokken. Zijn er ook wel eens activiteiten, Jan, op de Stadsblokkenwerf? Nou, we doen mee aan heel veel activiteiten in de stad die op en rond de kade en op Stadsblokken worden georganiseerd. Zoals bijvoorbeeld de kadedagen, het Circula Liberté wat dit jaar weer is, Luie Hond, etc. Wij werken daaraan mee door middel van pontje om mensen over te varen, door mensen te ontvangen en ook door mensen rond te leiden op ons project. Ja, wanneer is de werf geopend? Dan kun je met pontje naar de overkant? Ja, dat is woensdag tot en met zondag, elke dag. Tussen 12 en 6, 's middags. Mustafa Amezrin en Samir Maghouki begeleiden jongeren in Arnhem-Zuid. Hun ervaring als voetballer komt daarbij goed van pas. Amezrin legt daar het een en ander over uit. Wat houdt het project precies in? Ja, Arnhem Support Team is niet echt een project. Het is meer een organisatie, een sociale onderneming die graag voor duurzame, lange tijd in Arnhem een rol van betekenis wil gaan spelen in het leven van jongeren. En hoe zijn jullie op dit idee gekomen? Samir en ik hebben nu al 3 à 4 jaar contact en we hebben gewoon af en toe met elkaar een bakje koffie gaan drinken om te bespreken, om de problemen te bespreken die we zien en wat we daarin kunnen doen. Uiteindelijk hebben we allebei de stoute schoenen aangetrokken om onze contracten op te zeggen bij verschillende werkgevers om samen op een effectieve en slagvaardige manier een rol van betekenis te kunnen spelen in het leven van Arnhemse jongeren. Ja, want wat doe je precies met de jongeren? We proberen jongeren te begeleiden en te sturen het maximale rendement uit hun eigen kunnen te halen. Ik heb net op de radio het voorbeeld aangegeven van als iemand in staat is om zijn HAVO-diploma te halen en niet de juiste begeleiding heeft vanuit huis of vanuit de omgeving, dat wij wel die begeleiding proberen te bieden zodat hij wel het maximale uit zijn kunnen kan halen, maar daardoor ook een rol kan spelen voor andere mensen. De Duitse kunstenaar Gunther Demnig heeft in aanwezigheid van burgemeester Marcouch en Sari Leraar, kleindochter van Philip Leraar, vanochtend om 9 uur in de Koningsstraat de eerste van in totaal 29 zogeheten struikelstenen gelegd. Maarten Venhovens was aanwezig en sprak met hen. Ja, het is heel bijzonder, omdat we toch ook stilstaan bij de verschrikkingen van de Tweede Wereldoorlog. En zo'n struikelsteen gaat ook heel specifiek over een familie. Die familieleden zijn hier vandaag ook bij aanwezig en je zag ook de emoties nog steeds vandaag de dag nog heel erg leven. Zelf vind ik het ook als burgemeester heel erg belangrijk dat we elke keer weer beseffen dat waarden als vrijheid, vrijheid van meningsuiting, democratie, dat geen vanzelfsprekendheden zijn. Er zijn mensen voor gestorven. Nu zei u ook in uw speech van dat best wel mensen nog wel problemen mee hebben met dat het op de grond wordt geplaatst, omdat je daar dan overheen loopt. Wat is uw mening daarover? Ja, ik begrijp die gevoelens wel, dat mensen zeggen van je wordt ermee geconfronteerd of dat ze zeggen van je moet er overheen lopen. Maar de behoefte van deze familie is om te markeren dat hun familie, hun voorouders, ouders hier in dit huis hebben gewoond. En ik vind het mooi dat de mensen die hier wonen de steen verwelkomen. Maar het is natuurlijk ook wel weer een manier om niet te vergeten. Maar worden dan bijvoorbeeld voor andere slachtoffers buiten de Joodse gemeenschap, worden daar dan ook speciale momenten of monumentjes voor ontwikkeld? Ja, dit is natuurlijk een initiatief van de mensen zelf. En je ziet steeds meer in Nederland gedenk,
stenen gedenkmonumenten. Het is allemaal manieren om stil te staan bij die verschrikkelijke Tweede Wereldoorlog. Dit is een manier en als mensen initiatieven nemen om het verhaal door te geven aan de kinderen, dan vind ik dat mooi. Vind ik het ook goed dat ze dat doen en er zijn heel veel manieren om dat te doen. De bomen aan de Lauwersgracht blijven in elk geval tot na de zomer staan. Buurtbewoner Arnold Brouwer maakt zich sterk voor deze bomen. Maar wat vindt hij ervan? We hebben gisteren een gesprek met wethouder Ine van Burgsteden gehad. En dat was een heel openhartig en een heel prettig gesprek. En daar heeft ze uitgelegd dat de bezwaarschriftenprocedure nu loopt. En dat betekent dat de bezwaarschriftencommissie nu eerst alle bezwaarders gaat horen. En vervolgens aan de hand van die gesprekken een advies uitbrengt aan het nieuwe college van BMW, waarschijnlijk nieuw college, want dat zal een aantal maanden duren, waarschijnlijk na de zomervakantie. En dan wordt duidelijk of de bomen behouden blijven of dat ze alsnog worden gekapt. Dat hangt af van het besluit van het nieuwe college van BMW. Dinsdag 8 mei opende burgemeester Marcouche café-restaurant Jans in het voormalige Grand Café Maler bij Muzes. Bij dit nieuwe horeca-initiatief is onder meer de Burgers Zoo-familie van Hoofd betrokken. Jan Willemsen sprak met Alex van Hoof en burgemeester Marcouche. Opening van deze mooie zaak, Jans, wat vindt u ervan? Ja, het is een geweldige aanwinst voor de stad. We hebben hier natuurlijk een van onze iconen, is het oudste concertgebouw van Nederland. Muzes, niet zo lang geleden geopend door onze koningin. Daarna de Sint-Jansbeek en daarna Focus Filmtheater. En daar hoort gewoon een hele goede culinaire voorziening. En Jans is een belangrijke toevoeging en een aanwinst voor de stad Arnhem, voor onze stad. Er staat ook op de menukaart, heb ik gehoord. Klopt dat? Ja, ik mocht, want dat is een manier van doen, een bekende Arnhemmer iets vertelt over zijn eten en wat hij lekker vindt. Ik vind eten lekker en heel veel vind ik lekker. En daar heb ik dus op de kaart over verteld. In een stad, Arnhem is cultuur, Arnhem is creativiteit, fashion. En daar hoort ook dat je goede culinaire voorzieningen hebt. En Jans is in die zin ook een aanwinst. Gekoppeld aan Muzes. Dus de mensen die hier voor cultuur komen, kunnen hier straks ook een hapje eten en een drankje doen. Ja, dat hoort er gewoon bij. En ik ben als burgemeester er ontzettend blij mee. Vandaag hebben we de officiële opening van Jans. We mogen hier het restaurant doen in Muzes. En dat is heel mooi. Als we kijken hoe mooi Muzes is geworden, echt een parel van de stad Arnhem, vinden wij het super dat we hier nu aan de slag mogen. Vandaag heeft de heer Marcouche de opening gedaan. En vanaf morgen dan zijn we officieel geopend en draaien vanaf 9 uur 's morgens tot 's avonds laat. Zowel ontbijt, lunch als avondeten. Ja, en het is de bedoeling dat we voor Jans en alle man zijn. Dus iedereen uit het Arnhemse is welkom. Hoe bent u eigenlijk hierop gekomen om, laten we zeggen, in de horeca te gaan? Als dierenpark zitten we natuurlijk al een hele tijd in Arnhem. We zijn 105 jaar oud. We zijn hier geworteld. En wij zijn als familie heel erg trots op de parels van Arnhem. En dat is natuurlijk een hagio, een introdans, maar ook zwembad Klarenbeek, wat er fantastisch bij ligt. Dat zijn de bossen. Dat is Vitesse, dat is het Gelderdoom. Maar dat is ook Muzes. Dat is gewoon ook deze plek, midden in het stadscentrum. En wij wilden heel graag een bijdrage leveren aan het nog mooier maken van die stad. Bijdragen leveren aan de leefbaarheid. Een mooie plek geven, maken en geven aan de Arnhemmers waar ze lekker uit kunnen. Als ze naar Muzes zijn geweest, even wat eten, even wat drinken of van tevoren of daarna. En dat wilden we graag gaan doen. We staan hier op het glazen balkon bij de Eusebiuskerk boven Arnhem. Het glazen balkon is er nu ongeveer 3 maanden en de Eusebiuskerk merkt al veel verschil. Ik merk al veel verschil, want van het hoogteverschil moet ik plassen. Waarom is het glazen balkon er gekomen? Nou, wij zitten midden in de restauratie en zo direct zijn de stijgers weg. En dan kun je dus niet meer zien hoe mooi de restauratie gelukt is. Dus we hebben gedacht van nou, we maken glazen balkons. Als je daar dan in staat, kun je het restauratiewerk bekijken. En ook de Disney-figuren zijn dan te zien die hier bovenop zitten. En is er veel verschil te merken nu het glazen balkon er is? Bijvoorbeeld in bezoekers of andere dingen? Ja, het is echt veel drukker. We hebben echt meer dan 50% bezoekers dan eerst.
En ja, mensen zijn ook zo enthousiast. Dus ja, heel veel aanvragen ook vanuit het hele land. Ook architectenbureaus bijvoorbeeld. Die willen zien hoe dit geconstrueerd is en veel toeristen. Wat komt er nog meer voor de kerk in de toekomst? Ja, de restauratie wordt afgerond van de toren dit jaar. Dus volgend voorjaar, voorjaar 2019, zijn de stijgers van de toren weg. En we gaan zijentrees maken, zodat je vanaf de markt en vanaf de binnenstad de kerk in kan. Die aanvraag ligt nu bij de gemeente, dus ja, daar zijn we mee bezig. De SP maakt zich zorgen over radicaliserende moskeeën in Arnhem, die er niet zijn. Burgemeester Ahmed Marcouch heeft de gemeenteraad ingelicht dat de Arnhemse moskeeën niet financieel ondersteund worden. RTV Arnhem sprak met SP-fractievoorzitter Gerry Elfrink, burgemeester Ahmed Marcouch en fractievoorzitter van de Arnhemse Ouderenpartij Ton van Beers. Het Rijk laat ons eigenlijk op alle fronten in de steek. Als het gaat om moslimfundamentalisme hebben wij dus niet de inlichtingen gekregen die we hadden moeten hebben als gemeente in dit land. De minister heeft informatie achtergehouden, daar moet hij zich over verantwoorden in de Kamer. Maar het betekent ook dat wij daar dus moeten anticiperen, dat wij zelf moeten zorgen dat wij onze informatie op orde hebben. En dat ook de islamitische organisaties alle transparantie geven over waar komt hun financiering vandaan. Want dat voorkomt dat de goede lijden onder de kwade. Ik vind zelf ook ongewenst dat moskeeën vanuit het buitenland gefinancierd worden en ook nog eens gepaardgaand met invloeden die antidemocratisch zijn en niet goed zijn voor de manier waarop we hier met elkaar samenleven. Maar ik was blij dat op dat lijstje van het NRC, van de minister, Arnhem niet stond. Dus onze moskeeën staan er niet op. Wat heel erg belangrijk is, is dat we goed in de gaten hebben welke jongeren radicaliseren en hoe ze dat doen. En dat we met politie, met het Openbaar Ministerie, met het welzijnswerk, maar ook met de religieuze gemeenschap proberen om aan de ene kant te deradicaliseren, radicalisering tegen te gaan. Maar daar waar risico's voor de veiligheid zijn, interveneert de politie en het Openbaar Ministerie met bijvoorbeeld door mensen aan te houden als dat nodig is. Tegelijkertijd zijn we ook heel scherp op degene die terugkeren. Vindt u dan niet dat bijvoorbeeld dan ook de politiek transparanter moet zijn in wat ze krijgen aan giften of wat zij doen? We zijn een democratische rechtsstaat en dat betekent dat we wetten en regels hebben en iedereen heeft zich aan die wetten en regels te houden. En als mensen zich niet houden aan de wetten, ja, dan is het aan de overheid om vervolgens te handhaven. Dat klopt, maar de gemeenteraad heeft geen beleid rondom giften. Wij hebben dat onlangs opgevraagd en toen kregen wij van Griffierthof, ja, we hebben geen beleid, dat gaan de partijen zelf over. U wilt controle op de moskee hebben, moet er dan ook niet ook controle komen op uw eigen kamer? Daar waar het gaat om transparant zijn, geldt dat natuurlijk ook voor onze raad. En we hebben gedragscodes en er zijn wel degelijk regels waaraan ieder zich aan te houden heeft. En als dat in de communicatie, in die transparantie beter kan, ja, dan moeten we daar gewoon de komende tijd aan werken. U heeft nogal een felle uitspraak gedaan richting de gemeenteraad, dat u nogal symboolpolitiek vindt. Nou, ik vind het symboolpolitiek in de vorm dat het de sprake is van een landelijke tendens en landelijk, dat het landelijk geregeld moet worden. En dat we niet hier in Arnhem Arnhemse AIVD kunnen gaan spelen met betrekking tot de problematiek. En gezien het verleden, wat ik weet van Marcouch en van Herman Keizer, hoe ze bezig zijn met het aanpakken van radicalisering, denk ik ook in het kader van het feit dat er in Arnhem geen haatpredikers gesignaleerd zijn, dat het wat dat betreft ja, wel aandacht verdient, maar niet op dit microniveau. De burgemeester moet meer bevoegdheden krijgen om woonoverlast aan te pakken. Een meerderheid van de gemeenteraad lijkt een initiatief van de SP hiertoe te steunen. Volgende week stemt de raad over dit onderwerp. Nou, goedenavond, ik ben met Gerry Elfrink, fractievoorzitter van de SP Arnhem. Meneer Elfrink, u heeft de afgelopen tijd onderzoek gedaan naar woonoverlast in de gemeente Arnhem. Wat heeft u gezien? Ja, heel veel mensen hebben gelukkig geen last van woonoverlast. Echt onaanvaardbare overlast van hun buren, maar een flink aantal mensen in Arnhem hebben dat wel. En zelfs op een manier dat het eigenlijk hun totale woongenot verruineert. Er is sinds 1 juli 2017 een nieuwe wet in Nederland, de wet aanpak woonoverlast. En die geeft de burgemeester mogelijkheden om woonoverlast beter te bestrijden door gedragsaanwijzingen te geven aan degene die overlast veroorzaakt. Bijvoorbeeld als iemand zijn honden gewoon totaal niet in de hand heeft en ja, allerlei gesprekken en dingen niet hebben geholpen, kan zo'n burgemeester zeggen, ja, sorry, u kunt gewoon echt niet met honden omgaan.
Dus wij gaan wat aan doen. U mag geen honden meer houden. Het is afgelopen. Wat vond u van de reacties van uw collega-raadsleden op dit initiatief? Nou, eigenlijk heel erg positief. Ze bekijken natuurlijk altijd alles kritisch. Maar zij zijn ook wel van mening dat er gewoon in Arnhem toch sprake is van veel woonoverlast. En dat het fijn is als de burgemeester meer mogelijkheden krijgt om daar tegen op te treden. Dus veel positieve reacties gehad. Maar we zullen het zien bij de stemming, wat het besluit wordt. Goedenavond, ik ben met Saskia Schekkerman, inwoner van de wijk Vredenburg. Mevrouw Schekkerman, u heeft vanavond ingesproken in de raadsvergadering over woonoverlast. Wat was de reden dat u vanavond heeft ingesproken? Ik heb eigenlijk gereageerd op een Facebookberichtje van Gerry Elfrink, waarin ik aangaf dat ik overlast had van mijn buren. En hij reageerde daarop en vroeg of dat hij eens mocht komen kijken naar de situatie en heeft mij voor vanavond uitgenodigd. Waar heeft u precies last van op dit moment in uw woonomgeving? De eigenaren van het pand naast mij verhuren hun pand onder aan allerlei alleenstaande mannen. Die over het algemeen met name 's nachts leven. Af en toe behoorlijk wat overlast veroorzaken. Maar met name de achtertuin die is helemaal overwoekerd. En die overwoekert ook onze tuin. En die duwt schutting om. En wij hebben dus geen achtertuin door het huis naast ons. Van 6 tot en met 24 juni is Blues, de nieuwste voorstelling van Cirque de la Liberté, te zien in de ASM-haven. RTV Arnhem sprak met clown en regisseur Goos Meeuwse over de voorstelling. Ja, het circus in Arnhem is weer neergestreken, oftewel Cirque de la Liberté. De hoeveelste editie is dit? Alweer de vijfde. De vierde op deze plek, hier op de Stadsblokken. En de vijfde in totaal. Het eerste jaar was in de Eusebiuskerk en nu hier. Dus 5 jaar al, gaat snel, hè? Ja. Hoe bevalt het hier op Stadsblokken? Ja, te gek. Het is een ontzettend mooie omgeving. Het is ontzettend inspirerend ook. En het is locatievoorstelling maken. Dus het heeft heel veel te doen met wat we doen samen met het water, samen met de schepen, met de wind, met de bomen, alles wat er omheen staat. Ja, dus dat is wel heel bijzonder. Deze editie heeft de naam Blues. Mag je ook Blues zeggen? Je mag blues, ja, dat mag allemaal gezegd worden, ja. Nou is het niet dat een hele voorstelling alleen maar bluesmuziek is. Het is allemaal geïnspireerd op een idee van bluesmuziek. Maar het is ook heel verschillende stijlen muziek door elkaar heen. Ook van elektronisch tot bijna jazz tot dans, dat alles door elkaar heen. Ja. En allemaal live gespeeld ook, dus dat is ook wel te gek, ja. Hoeveel mensen kunnen jullie op een avond herbergen? Er is plek voor 350 man, ja. Ja. Heel gezellig. Vanavond starten jullie met de voorstelling. Ja. Kun je iets vertellen over wat je hier nog meer kan doen? Want je kunt hier ook eten, hè, voor de voorstelling. Ja, dat klopt. Je kan, vanaf 6 uur kan hier gegeten worden ook. Dat is hier op een heel speciale mooie plek. En dan zetten we een tafel neer van ongeveer 100 meter. Waar iedereen samen aan kan schuiven. En dan zijn er spaghetti met olifantentranen. En dat is een spaghetti die je met z'n allen kan delen. Waar je kan de ingrediënten samen deel van ook, mag ik van jou de tomaatje, mag ik van jou dit, mag ik van jou dat. En samen eet je voor de voorstelling. Of als we een middagvoorstelling hebben, kun je ook daarna eten. En ook na de voorstelling kan je ook blijven hangen. Het is super gezellig hier na de voorstelling ook. Ja. Doen er ook internationale spelers mee? Ja, zeker. Ja, we hebben dit jaar mensen uit Brazilië, uit Zweden, uit Canada en uit Zwitserland. En ook Arnhem en ook uit Oosterbeek dit jaar. Luc Brandjes, wat ook wel geweldig is, die meespeelt in de voorstelling. Ja. Ben je klaar voor vanavond? Ja, ik ben er. Ik vind het alweer elk jaar is weer heel erg spannend. En ik ben er klaar voor. Ja, iedereen. Dankjewel. Ja. Arnhem staat deze tijd in het teken van de mode. RTV Arnhem bezocht de opening van State of Fashion. En wij spraken burgemeester Marcouch. Burgemeester Marcouch, hoe vond u de opening van het festival? Ja, het is natuurlijk geweldig dat we State of Fashion, het festival, hier hebben in Arnhem. Fashion, mode en Arnhem, ja, dat is onlosmakelijk met elkaar verbonden. En je ziet hier toch een hoop innovatie, een hoop ontwikkelingen. Het hergebruiken van bijvoorbeeld materiaal. Het is gewoon ontzettend geweldig om te zien wat je met sinaasappelschillen kunt doen met plastic. Dus prachtige innovaties. Het WK Freestyle Skaten is begin volgende maand in Arnhem. De schaatsbroers Ronald en Michel Mulder versieren om die reden de John Frostbrug.
Voor het WK inlineskate dat hier van 5 tot en met 8 juli zal plaatsvinden in Arnhem. Het is natuurlijk al een eye-catcher op zich, deze brug. Dus het is mooi dat het versierd is met inlineskaters. Hoe vinden jullie dat hier in Arnhem, dat het gehouden wordt? Nou, het is sowieso de eerste keer dat het WK inlineskaten überhaupt in Nederland is. En het is sowieso een hele mooie locatie. Dus ja, wij zijn natuurlijk alleen al heel erg blij dat we het WK nu in eigen land hebben. Doen jullie ook mee? Ja, wij doen gewoon mee. Vooral hier in Arnhem. Het zijn ook onze beste onderdelen. De 100 meter sprint en de one lap, zoals het dan heet. Bij de blauwe golven is dat. Dus wij gaan zeker meedoen. Jullie durven je niet aan freestyle te wagen? Nee, ook nog nooit geprobeerd trouwens. Nou, wel vroeger als behendigheidsoefeningen, maar niet echt als wedstrijdsport. Hoe schatten jullie je kansen in? Moeilijk te zeggen. Het niveau is heel hoog op het wereldniveau. En we zijn vorig jaar bijvoorbeeld bij de World Games geweest. Toen was het volgens mij zevende en negende. Was het beste resultaat. Dus het zou mooi zijn als we met thuisvoordeel in ieder geval mee kunnen doen. Bij de top 5 en het liefst natuurlijk de medailles. Na een periode van veel onduidelijkheid is er toch goed nieuws voor diverse organisaties. Koehoorn Centraal blijft bestaan. De creatieve wijk kan nu verder ontwikkelen. De organisatie had gedreigd het project per 1 september stil te leggen om zo de gemeenteraad te dwingen duidelijkheid te geven. Het Koehoorn Centraal project houdt in dat de stichting een aantal panden en een park beheert rond de Koehoornstraat in het Bergstraatkwartier. Centraal in het project staat het park, op de plek waar eens de kleine Eusebiuskerk stond. De panden zijn met name bedoeld om bedrijven uit de creatieve sector te huisvesten en zo te binden aan de stad. Zondag was de eerste training van Vitesse voor het nieuwe seizoen onder leiding van de nieuwe trainer Leonid Slutsky. Er waren ongeveer 2000 supporters aanwezig. Wij spraken met de volgende Vitesse-spelers, Arnold Kruiswijk, Khalid Karami en ook spraken we met de nieuwe trainer. Arnold Kruiswijk, vandaag de eerste training. Hoe is dat bevallen? Ja, goed, het is weer lekker om op veld te staan en lekker te trainen. We hebben lang genoeg vrij gehad, dus nu wordt het tijd om een beetje arbeid te verrichten. Khalid Karami, vandaag de eerste training van Vitesse. Hoe vond je dat? Ja, ik vond het super. Ik kon niet wachten om te beginnen en vandaag is de dag dat we begonnen zijn en heerlijk. Je hebt bij Excelsior gevoetbald, 5 jaar? Ja, bij Excelsior 5 jaar en 2 jaar daarvoor bij Go Ahead Eagles. Today, the first training, what's your impression? Unbelievable impression and really I am very thankful for each supporter who came to the training center. And for me it was first experience in my career because this is first training session and automatically open training session. This is really very difficult, but atmosphere on the pitch and at the stand really, really great atmosphere, and really I am very thankful for everyone for first training session, and my impression really very, very good. 5, 4, 3, 2, 1, go! Yes! Na 40 jaar op de Korenmarkt is Focus Filmtheater verhuisd naar het Audrey Hepburnplein. De nieuwbouw was omstreden, maar daar dacht vrijdag bij de officiële opening niemand meer aan. In het nieuwe gebouw gebeurde van alles. Een feestelijke dag vandaag hier in Arnhem. Gelukkig wel. Het is een warme afsluiting van een hele lange periode. Waar we er uiteindelijk in zijn geslaagd om Focus Filmtheater hier op het Marktplein, op het Audrey Hepburnplein te krijgen. Het RTV Arnhem jaaroverzicht.